Onze mensen van de maandag en de vrijdagochtendploeg die proberen dit elke keer wat te maken. Maar hier zitten dus die hakenkruisen. Nou ja, hier wordt er van alles op kalken. Ja, daar is er gek van. En hier ook. Ja, het spul is gloed nee, maar het gaat zo hard van u aan. Ja, we balen een stekker van dat het zou gebeuren. Dat ligt nergens nee. FC Burgum had last van Jonge Rijn die het omhingen op haar sportcomplex. De Jonge Rijn binnen verantwoordelijk voor vernielings en lieten vaak een protte rommel achter. Ja, er kwam naar boeten dat de club er niet denkt om onjeften te dwaan. Nou, we overwegen het net alleen, wij doen het. Het feit dat je spul vernield wordt, het feit dat hakenkruisen spoten worden op het dugouts, ja, dat gaat echt 4-4. En daar doen we aangifte van. Dag sluit het nevens de voorzitter van een sportclub net alleen gewoon de Jonge Rijn zelfs, maar is het een onderdeel van een volle grutte probleem. Nou, ik wil net specifiek richten op de jeugd. Ik vind het vooral een maatschappelijk probleem. Dus ik vind het vooral een openbare orde probleem. Dus ik wil heel graag uw gemeente en uw burgemeester oproepen om samen met handhaving, met u en alle oren dit zo vol mogelijk om te pakken. En het is net alleen wat mij betreft dat we repressief optreden moeten. Maar we moeten met elkaar ook denken om onze jeugd, om hun ook een plak te aan, zodat ze dit gewoon net aan hoeven. Want ik denk dat we daar beginnen moeten, dan alleen maar repressief optreden. Heel eerlijk, ik kan me wel voorstellen dat toen een plakje op Ziekerswest met elkaar lekker even wat omhing je kist. Vernielerij, dat gaat een stap te 4.